De wind blaast de bladeren van de bomen. Drie kleine zaadjes van een grote rode zonnebloem waaien ook door de lucht. Eén zaadje is nog kleiner dan de andere en dwarrelt achteraan. Zodat de andere zaadjes bij kunnen houden. En waar gaat ze naartoe? De wind blaast een van de grotere zaadjes omhoog. Steeds hoger waait het. Komt steeds dichter bij de warme zon. En dan verbrandt het. Maar het kleine zaadje dwarrelt nog vrolijk achter de acht andere zaadjes aan. Nu zijn de acht zaadjes over de zee. Eentje dwarrelt het water in. Het wordt vast opgegeten door het vis. Het kleine zaadje vliegt niet zo hoog als de rest. Het blijft maar net droog. En dan wordt het winter. Vijf zaadjes gaan slapen. Sneeuw valt uit de lucht en bedekt de zaadjes als een dikke deken. Deken. Een muis die onder de grond leeft, eet er een op. Gelukkig vindt hij de andere zaadjes niet. Zeven zaadjes dwarrelen nu boven deze steen. Eén van hen valt in het hete zand en zal wel snel uitrollen. Het kleine zaadje is moe en wil ook naar beneden, maar de wind plaatst het achter de andere zaadjes. En als de wind stopt met waaien, vallen er zes zaadjes op de grond. Eentje wordt opgegeten door een mooie vogel. Gelukkig is het kleine zaadje zo klein dat de vogel het niet ziet. Het is alweer lente. De sneeuw is gesmolten en de vogels vliegen fluitend rond. Soms schijnt de zon en soms regent het. De zaadjes groeien hard. Ze worden zo dik dat ze overborsten. Aan de onderkant groeien wortels de aarde in en aan de bovenkant groeien stengels en groene blaadjes naar de zon. De vier zaadjes zijn nu vier plantjes geworden, maar één plaatje staat vlak naast een andere plant met grote dikke bladen. Het arme plantje krijgt niet genoeg zon en regenwater en daardoor gaat het langzaam dood. Het kleine zaadje groeit niet zo snel als de andere. Het is nog maar een piepklein plantje, maar het eerste groene blaadje is er. Nu het weer steeds mooier wordt, spelen de kinderen graag buiten. Ze rollen door het gras en zien de drie plantjes niet. Een van de kinderen trapt de plantjes stuk. Dat kan hij niet meer vinden. Het kleine plantje uit het kleine zaadje groeit flink. Maar de plant daarnaast groeit harder. Als hij het kleine plantje drie blaadjes heeft groeien, aan de grote plant al zeven. En kijk eens, er komt een knop aan. En uit de knop komt een mooie ronde bloem. Maar wat is dat? Iemand plukt de rode bloem. Een jongen geeft de bloem aan zijn vriendinnetje, omdat hij haar zo lief vindt. De zomer is begonnen. Het kleine plantje is als enige overgebleven. Hij blijft maar groeien. De regen geeft het water. De zon krijgt het licht en warmte. Het plantje is een plant geworden. Hij krijgt steeds meer plaatjes en bovenaan groeit een mooie bloem. De plant stopt maar niet met groeien. Hij is al langer dan de mens, hoger dan de bomen, groter dan de huizen. De mensen komen overal vandaan om de bloem te kijken. Het kleine zaadje is de grootste bloem geworden die ze ooit hebben gezien. De reuzenbloem. De hele zomer vliegen er vogels. Bijen en vlinders rond de rode bloem. Het rood is ook zo prachtig. Het is alweer herfst. Het is 's avonds vroeg donker. De nacht wordt fijner. De wind blaast alle bladeren van de bomen. Ook de blaadjes van de mooie rode roze bloem. Daar allemaal mee. Het waait hard en de bloem schiet heen en weer. Eén voor één waaien de nieuwe zaadjes uit het hart van de bloem. De wind laat zich ver weg de lucht in. En het verhaal begint opnieuw.